Tijden. Een actualiteitenprogramma geesteld en bracht onder leiding van uw meewerkster Reina Albeda. Goeiemorgen beste harkes, dat weer muziek uit de tijd van de bevrijding. Maaien 1945, nog alweer meer dan 60 jaar in. Joet stiet het programma in het teken van de bevrijding. Die dag en de dagen daarna doet er een eindkaam aan de Duitse bezetting. Al hoewel er allerhande verhalen in archieven opslaan binnen en er ik een grut verskaat om boeken uitgevoerd is over deze tijd, gaat er neer op de verhalen die dus verteld worden door de generatie die deze dag persoonlijk meemaken had. Hier in de studio zit een tal mensen van die generatie. En ik wil maar eens beginnen met de vrouw die hier om je rechterzijde zit. Vrouw de Groot, hoe oud waren jou in de meitijd van 1945? Ik ben van 1930 dat ik wie zo'n opsloepend famke van 15 jaar. Nou, dan kunnen je ook grif de dagen van de bevrijding nog wel van jou krijgen. Jo, wen doen jullie jou het? Ja, zeker. Hey, Reina. Hey, Wij Albert. wenden door in de Gouden Regenstritten. En ik weet nog als de dag van Juster hoe de Canadezen over de Grenzenstreet waar de stad in. Doe nou je, ik wil even jaren hoe het win is. Mem komt erom, hè? Ja. Morgen. Jongen. Wat een kerel bedoeling hier. Ja, dit is het laatste nou. Sjoemen, hier is nog wel een stoel, daar kan men nog wel even op zitten. Ach, uit zijn stoel. Nou, die maar ik grif voor. Ja, ons wordt het eerste vol nou, die men gaan naar je fletje. Ze maakt me er al later met het spul aan kennen. Nou, het is ons wel een mooie oude stoel. Nog voor stom dit haar wandje. Oh nee, mem. Wij gaan gewoon genomen. Hopen dat deze passie net bij u zorgen wordt. Nou, mem je het. Mooi, ik zal zien ook bij de tosgedachte komen. Om toegevoeren ben ik je wel weg. Oh, daar. Nou, toch met die man om die hier aan zien. Dat ik nog wel even wachten. Ja, en ons zet het wel in de koelkast. Ja, en dan wil je zijn magnetron vanzelf. Nou vind ik dat ik een haap door de keel krijg. Dit zal een grip wel invallen, alsjeblieft. Mem had er eens ophouden van zeuren. Mem had daarom eens een prachtig platje gekregen. Dat wordt goed voor de meesten zwaarder. Dat moet een blier om wezen. Ja. Sis Reina, hoe je het ons bij jou op werk? Ja, die uitstuurings van de week, die had ik wat mist, ja? Maar dat vraagpeteer was lezen eerst maar Gaatske van de vogelspits. Nou, dat vond ik ook zo interessant. Hoe is het mogelijk dat zo'n vrouw zo'n liefde opbrengen kan van vogels? Wat voor gasten hier is deze week? Zeg maar, wat jij er waar je de boel om kant hebben, wat jij er mem naar je huis gaat. Hoe laat komt die kringloop op ons? Nou, dat weet ik eigenlijk net correct meer, maar het wie in alle gevallen mij al. Oké. Sjoe, die kisten die mag nog. Als toen die nog eenmaal mee helst, Ja. dan begin ik met kast hier. Goed. Oh. Nou, alle matten. Dit is het groot vol. Je moet wel eens even flink in omregen worden. Men moet me zeggen wat er voort kan en wat niet. Morgen alle jaren. Oh, neem me net twee hoor, ik stond er samen in. Maar er is die zoveel auto's van de door dat ik dacht... Oh, Betsy. Albert, Reina, dit is nou Betsy van de thuiswaardig. Zij had me al die jaren. Ach, zij moet verzwaren. Mevrouw Albada. Maar ik hier, de kom je nog. Och, de hele ja, wist de kooi. Nou, hier is de Ricky en dat ik al heel dag verkeerd. Ja, nou, ik stond voor mij, maar ja, ik hier nog in de boezem. Ja, nou ja, maar Ron Albert niet zo, want die zal de boel je bewaarden op het huis vakantie. Treffen we elkaar dag nog. Albert van Albade. Bertie de Hoop. Dank je. Nou, Jim gaat hier al aardigere graad maken. Maar wat is je nou een kerel boel? En ach, mevrouw Albada, ik vind het sas alleen van jou dat je nog toch nog verhuizen moet. Ik, Betsy, Franke, ik.
Maar ja, het zit wel net onderkennen, hè? Het rennen wordt ik het minder. Ja, maar ach, in het drogreed word je vast ik wel goed verzwaren, hè? Nou, ik hoop het maar. Ik ga de laatste tijd zo hoe je op niet zitten. Ik ga vanavond om je dringen. Oh, Betsy, Vanke, weet malen draaien. Nou, het is zo aardig. Het liep je krek of zie je op een tronk. En om jou heen staan alle je mensen. En die razen naar jou. Ja, wat ze razen weet ik net. Maar ze wien goed leuk. En ik wil jou zo graag helpen. Maar ik kon net bij jou komen. Wat een nugere draaien. En je waren niks anders in. En je waren niks anders in je keel. Dat lieken was allemaal. En wie krijgt of zie je nog in kisten. Maar een verhuiskisten lieken vol. En je kon in kant met het. Mijn man zei wel dat dream iets te krijgen hadden met onderbewuste. Wat denken jou? Zou deze dream iets zeggen hoe de trogreed? De trogreed ziet ons spoelbest onderschreven. Ja, wel. Maar je bent net mezelf, baas. Nou, en ze sluiten je er echt net op. Hé, zelfs net. Dat was het dan net. Maar ik kom wel eens even bij jou daar. En als jij nog daar naar jou gaat, dan mag ze zeggen, goed op je pas. Nou, dat is mooi, Vanke, hè? En wacht je er maar net al lang mooi, hè? En fijn dat wij er nog dags nog even getroffen gaan. Nou, Dat vind ik nog even. Vrouw Alware, dat vind ik nog even. Nou, ik zit verder. Want Jim had je nog wel aardig wat werk te verzetten. Bedanken voor de nieuwe die je voor uw mem stieren. Ja, ik weet dat men al die tieren wies mij om hier. Bedankt voor alle goede zwaar. ja, die we nog mij. Oh, Betsy, Vanke, wacht je even, hè? Want ik ren ik even maar die morgen, ik maak ook wel het huske. Dat komt van al die pillenbrood die je krijgt. Ja. Je bent een zuur als je op huisje. Ben je hem blauwen? Ja, Zichtig, hè? ja. Ja. Wat een geword net. Hey, we moeten goed op teken, hè, want er mag nog net alles weer naar het steed aan het Er is aardig wat minder rond. Ja, het goeie om eens extra net maken. Wij zijn oorlogwend, we winnen altijd meesten. Dat ben ik met oorspraak. Wat denkst? Zijn het hoe is missen? Een tuinhuisje wel, denk ik. Wist nog wel die keer dat wij de stiekem slept houden. En wie doet er alles in? Het doet zich maar net op het voor. U zou dat te doen met pillen om kalm te worden. Dat weet ik nog. Ja, ik vond het toen zo stom, hè. We hinderen om eens een prachtig plakje. Hé, hey, Pieter, jongen. Ga ik boeien? Ja, dat kan wel. Ja, maar zal gauw komen, want we hebben een tolvoerder weer voor. Ja, het beste, jongen. Ja, doe je, hoi. Hé, hey, dat is Pieter. Hij en Hilda moet je nog even komen om afscheid te nemen van het huis. Oh, ja, wat aardig. Ja. Ik zal het zien met mij doen.